Harkema's Boys wil dus thuis winnen van de treffers en staan naar de tweede ronde. Dan moeten ze het zien in Rode JC. Maar dan is het wel even winnen van de nummer 4 van Vlienier van de topklasse. En dat is nog net zo makkelijk. Rick Verbeek maakt het hier na 9 minuten de 1-0. En de treffers binnen op dat moment ik wil de betere ploeg. Maar Harkema's Boys komt starig om beter in de wedstrijd. En ken hier ik mijn moeslieuw de 1-1 maatje. Die valt dan nog net. Maar Harkema's Boys wordt zo starig om wat beter en krijgt ik wel wat meer kansen. Deze kopbal bij links van Sarkozy, die hier ik wil wat meer verzinnen. Maar hij komt net eens op de goal. Ze zijn redelijk liekwerig gewoon in de eerste helft. De Harkema's Boys wel wat beter. Maar dan dit moment, het liep het alweer redelijk onschuldig. Het gaat er wel wat agressief onta. Maar ja, hier luidt dan op de groen Robin Jansen. En die had een flinke blessure. Hier in de verhelling valt hij. Oebeles Kokker bij hem in het duel dot ijs neer. Maar hij valt blijkbaar verkeerd. En had dan voor les dat het spul ik echt even lang stil aan wordt. Hij had een soort les van zijn ribben of misschien wel van zijn mild zou het zijn. En de ambulance wordt bellen. 20 minuten lang luidt het spul uiteindelijk stil. Maar uiteindelijk zit hij dan toch weer op en liekt het alweer wel wat te vallen. Nog 4 minuten te gaan, daarna in die eerste helft. En dan komt er zelfs nog een aardige kans voor Harkema's Boys. Maar hij in de Ulderiks, maar de spits miskrijgt bij de eerste peel. Dan had er 20 minuten stil aan, 4 minuten voetballen en dan weer 15 minuten pauze. En dan Harkema's Boys dat de tweede helft echt wel een stuk beter is. Een goede actie van Rolf Dijk en dit Scott uiteindelijk krijgt Jonken. De corner dan van Harkema's Boys en de kopbal hier van Jesse Renken. En zo komt Harkema's Boys na het 10 minuten speling in die tweede helft verzinnen op een 1-1 lieke hechten. Maar dan niet waar. Het komt echt maar bakken uit de hemel. En als het dan ik nog begint de tong erin, dan zou de scheidsrechter uiteindelijk. Ik vind het genoeg. We houden er voorlopig even mee op. Het is dan de 66e minuut van de wedstrijd. Het bloed hield niet maar het rein, maar blijkbaar wel zo dat de wedstrijd weer hervat worden kan. De bal die rolt. En hoe? In het voordeel hoe het algemeen van Harkema's Boys, maar hij mag nog wel even de goal inrollen. Harkema's Boys krijgt kans op kans op kans. En dan 6 minuten vertieren. Ja, je viel hem op komen. Dit is een handsbal. Een domme handsbal. Dat ik nog eens een keer. En dan 6 minuten van het eind van de wedstrijd gaat de bal op de stip. Rick Verbeek, hij maakt al de eerste goal. Hij maakt het nou ik de tweeën. En Harkema's Boys gaat er dan wel manmachtig op ziek naar die leak maken in die laatste dik 4 minuten van de wedstrijd. Ze krijgen net echt meer kansen. Het slag het net. En dan wordt het uiteindelijk zelfs 4 in blessuretijd. Ik nog treinen terug Maatdorf. En dus in de treffers terug naar de volgende ronde. En spelen zij vol Rode JC. Ja, je kijkt toch over zo'n wedstrijd heen van ja, als je dit wint, dan heb je Rode JC thuis. En ik heb het 1 keer mogen meemaken met ONS en Excelsior uitschakelen. Ja, dan tref je in de derde ronde Ajax. En dat scenario was hier wel heel mooi geweest. Maar ja, het is geweest. Het is afgelopen en je verandert niks meer aan. Het was nog hectisch en dan zeg je ook dingen in de leed van de strijd. En voor de rest, nu is het gewoon klaar. En ja, hun door en hun spelen thuis tegen Roda.